de schoenen vonden op de schouw. Is het ook eens ook al opgevallen, de laatste tijd, als je naar televisie aan het zien bent, wij vol kookprogramma's dat dus. Toen wordt die afgesmodderd op die televisie. En ze zijn maar allemaal aan brood en aan zoon. Ze laten het een tijd niet van maar verwijden. Want het liefst dus in de pan zijn ze het al draad opnemen en alles banaan, hè. En verkeerd wordt er niet meegenomen, hè. Maar zijn kan dat ook, hè. En ze moet eerlijk zijn, als je bij rap zit, met haar kastje, moet je oppassen of de ene kortelet veel ten andere posten. Dus in posten bij moesten van 's morgens tot 's nachts aan het koken zijn. Ik heb al gezegd, ik heb voor mij thuis boven de televisie een damptaploot te krijgen. En dan niet als ze was de programma waar vertrokken is, als ze dan zegt, ja, nou zijn ze toch wel op gang, gestopt, reclame. Van wat? Malox, voor een roman, Gaviscon, vooruit het zuurrip, Rennie, voor het opgeblazen gevoel. Ook zo net, van deze flesjes zuurmelk, Yakult, voor een flora. Ik denk het, dan denk ik in mijn eigen, maar hoe is het mogelijk? En ieder filmster, iedere bekende Vlaming begint naar kookboeken te maken, hè? Allee, Pascal Nasus. Die kookt dan voor die magere jambers. Heeft je die al eens bezien? Die is zo mager, er kan een geit tussen haar oren ponnen. Die is een echte geitenkoetsier, die. Als je zo moet koken, want vol vettig zal die niet nemen, hè. Voor zo'n magere groeven te brengen. Ik denk het, dan denk ik, maar hoe is het mogelijk? En al die programma's hetzelfde. En alhoewel, dat is zo de nieuwe raar, hè. Dan willen ze zeggen, weet je waar we gemokt hebben vandaag? Weet je waar we gekookt hebben? En dan hebben ze een half uur te ver in de frituur zien staan. Ik denk het, dan denk ik, natuurlijk, de mensen, hier dat je gehoord hebt, wat ze allemaal nodig hebben voor zoiets te maken, dan is er gosting duur, hè. Hier dat je het allemaal bedien geropt hebt, dan zeggen ze, ja, laat het zeggen. Balsamico azijn. Ja, als je daar over 30 jaar uur uitspreken, dan minderde dat het was van Belambers. De cuisson is goed, vroeger zijn ze het is smerf. Het bord wordt gedresseerd, nep het op een taluur. Vroeger toen was het niet aan, dus als een klatje gooi boter. En wat peper, en wat zout, en wat notenmuskoot. En een liesblaad als het verdroegt. En dat was het. Maar nee, dat je alles bediend erop dit. Want er zijn mensen die er depressief van werden. En er zijn mensen die dan een bedallen kwijt zijn. En die bellen dan SOS Piet. Die Poolkoning gaat als Londens. Ja, die is eens afgevroren geweest. Die Poolkoning, die moet doen dan komen resolueren en uitleggen weet je hoe een kalfskop moet maken als er niet stijf. Ja, die stiet dan, en wat hebben wij geleerd vandaag? En die kunnen dan zeggen wie het moet doen. En hij heeft al gezien in wat keukens dat ze deden loten. Ja, de chicste keukens. Want een hele mensen keuken door loten ze in, hè. Dat zijn keukens van over het miljoen, hè. En die gaan koken in een stal, hè. Nee, dan loten ze, want vroeger een keuken, wat was een keuken? Dat was een tafel en daar stond een show op met de kaas, met 2 bekken, de papa eronder. Als ze wat saus had doen, door een karootsteurken op dat deur. Toen stond op tafel voor af te wassen en dan allemaal een keukenskop, 2 duiden van boven bevinsterken, 2 duiden van onderen en 2 laaien. En daar stond alles in, van een pasvet tot de zeeg, tot een automuskoot, tot een vlees, alles stond er weer. Maar na zijn dat keukens.
natuurlijk, dat is een raas, die keukens. Hè? Want vroeger allemaal zo'n keuken, gelijk ik juist expliqueer. En dan, juist na de oorlog, kwamen de Amerikaanse keukens op. En dat worden van die blieke blauw. Van die schuifduikers. In je schap in de Milan hoorden zo'n horloge van als dijkjes moest koken. Dat goed, nee, want allemaal had in die tijd uitgekookt. En daarna begon dat die aanbouwkeukens. Dat worden van die bleke groen. Zo, hè. En allemaal moest een bleke groen keuken hebben in de jaren 70. De keuken was bleek groen. En de badkamer roze. De steentjes tot tegen het plafond. Zo was hij ook ingeluwig, hè, maar dat. Ja, die badkamer, daar worden just slaghazen, hè. De steentjes tot tegen het plafond, dat je afvroeg wist, ze doen paretten en speelden. En dan als allemaal zo'n bleke groen keuken, toen begon dat bij die eikenkeukens op te komen. En toen allemaal een eikenkeuken, dan moeten ze een foodtruck hebben. Dat is zo'n A-caravan. Of zo'n A-camionet, gelijk vroeger had ieder melkboer in na. En door gaan ze naar koken. Dat is vertunnen naast de keuken even aan te maken. Enfin, vroeger wordt het toch zoeken kom mee te gemak over hetgeen wat je goed kookt. Vroeger had ze wat door, was hem dan af, hè. En gelijk naar deze stijl. De bonen worden goed, allemaal naar het bonen. Ze had de bonen totdat ze een struik had. Oh ja, die bonen moesten af, of er kwamen regels in. Vandaag worden het bonen bij saus, morgen bonen bij melksaus, overmorgen bonen bij tomatensaus, dan worden het bonen bij mayonaise, bonen bij juiken en dan bonen zo wat het water. Bonen in het sloot, om op de aan te scheten deze dag. Bonen aankwamen door regels in het sloot, aanschout erop zijn ze. Bonen in het sloot, bonen in het sloot. Zo wordt blij als de puur goed wordt, dan gaan er veel puur worden. En zo was alles, hè. Maar alle man had hetgeen wat door in huis wordt, hè. Iedereen houdt bezinnen na zijn wij in de lopen, vrij. Nou, gooi je ze ook daar nog. Maar vroeger had je broertje blij dat door een nee was, hè, nee. En dan als hij goed wordt, ja, dan moet je ook zorgen als hij in aard wordt, dat ze geslacht wordt. En dan moet je ook zorgen dat door kan een woord verdienen. Enfin, kom, iedereen zorgde wel bezinnen na ze dat de vodskos in huis. Want dan wordt het er nog vol. De kurren zitten nog. Even vervette mist. En op dorp ging dan allemaal naar ter zijn en een ingang. Maar mensen in de stad. Toen worden mensen in de stad hebben tunnen aan ze van achter een kurren zitten. Maar dat kurren in te dragen was geen probleem. Maar als je bij deze zo gaat moest. En dan wordt dat in huis geslacht. Stil op vuil. Op een kuur. Waar laten ze dan in komen en die slaagde door dat werk. Dat moet ze naast doen. Dan had al direct de politie thuis. Gaia. En dat stond het op Facebook. Chef hiernaast heeft het varken de stroot overgesneden. En dan moet je dan liken, hè. En van dat varken komt toch niks verloren, hè. Alles wordt gaan. Het bloed wordt opgepakt voor bloedpens van te maken. En de afval van de kop wordt gaan voor charcuterie van te maken. Het vlees wordt gekarteerd. Niks goed verloren. Tot de bloos wordt gaan. Toen maakten ze een abazuur van. En een lampadaire. En jong, is het maar allemaal over het koken of over een regime. Dat is ook denk, hè. Want wij hebben regimes in doen geweest. Over enige jaren wij allemaal een regime van Montignac. Iedereen deed Montignac. Toen wil je hem even klappen. Toen wordt het dokter Vogel. En een vogel voor de kat. Toen begonnen ze die regime te doen, moet je zo moeten tellen. Weet wat, zuster. Maar dan moet je tellen. Orgosting was daar, iets geteld. En dan beginnen die verditten regimes te maken, gelijk naar Koen Krukke. Daar weet je mager van, maar je zou gezien wel lelijk dat. Mensen, ik geef ook een goeie rood. Had je goesting in niet hebt, nempen toch. Had je dorst in niet, nempen toch.
Want het is de kamer rap anders. Tot straks.